Pak een balletje, schuif aan. Vakkleur lithiumballen zien. Dat is de oproep van vakboen FNV en CNV om mijwerkers van de metaalsector. Die moeten in actie komen om een betere CAO te dwingen. Libertus Postma werkt al 36 jaar als lasser bij metaalbedrijf SRI in Veenwouden en hij doet graag mee aan de CAO-actie. Het gaat alleen nog om voor de mensen die dus wat ouder zijn en die er eerder uit willen, omdat het zo'n zwaar beroep is. Ja, die krijgen net een producenten mee. Dus die moeten dus hun pensioen erop eten om er eerder uit te kennen. En eigenlijk weer het de bedoeling dat we dan een paar centen aan oorhouden. Het is nog maar de vraag of het Safi komt, want de onderhandelingen zitten al lange tijd op slot. Nevens de vakboen gaan de mijwerkers er alleen nog maar op achteruit. Ze bieden de werkgevers een salarisverhoging van 1,4%. Viesten te min, zo vindt het FNV. Wij hebben een loonvoorstel van 5%. We willen het minimale salaris wat verdiend wordt in de sector qua uurloon op €14 zetten. En wij zeggen van ja, jeugdlonen moeten afgeschaft worden. Iedereen die werkt in deze sector moet gewoon ook betaald worden naar het werk wat hij doet. Libertus Postma maakt het hem net alleen nog zwaargen hoe zijn eigen toekomst, maar ook hoe die van volgende generaties in de metaalsector. Voor de jeugd moet eigenlijk een leerverhoging wezen, want anders hebben we geen mensen binnen deze branche. Het ultimatum van de vakboen rint takom tonsje om 1 uur aan. Als er geen reactie komt, volg je de stevige acties. Vandaag hebben we ook aan de mensen die hier bij SRI werken gevraagd. Kunnen we op jullie rekenen? Staan jullie er? Zijn jullie bereid om de mouwen op te stropen? Nou ja, je hebt het net gehoord. Ze gaan staken op het moment dat we hun daartoe oproepen. En dat is nodig. Postma hoopt het in elk geval vurig dat de werkgevers over de bregen komen, want oors zit de toekomst van het vak op het spul. ICT'er kunnen ze net al je worden, dus ja, dan moeten we het eigenlijk een beetje goed aanbieden voor de jeugd.